Het paddy-inzaaiseizoen is per 1 november gestart. Alle drie pompen te Wakaai zijn nu operationeel na stil te hebben gelegen door problemen met de brandstofvoorziening. In Wageningen is één pomp hersteld en actief, terwijl aan de tweede hard wordt gewerkt. Landbouwers wordt dringend verzocht efficiënt om te gaan met het beschikbare water en inzaaikalenders te gebruiken. Het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur heeft enkele LBO-scholen anders ingezet om een meer evenwichtige leeromgeving te creëren en meer leerlingen een passende schoolplek te bieden. De herstructurering is gebaseerd op factoren zoals vraag naar scholen, locatie en het ontbreken van praktijklokalen. LBO-scholen worden opnieuw toegewezen aan het algemeen vormend onderwijs en ouders, verzorgers worden telefonisch geïnformeerd over de nieuwe plaatsingen. Voor vragen kunnen zij contact opnemen met het directoraat beroepsonderwijs. De Economische Controledienst ECD heeft tijdens controles in Flora en omgeving meerdere overtredingen vastgesteld bij supermarkten. Overtredingen zoals prijsopdrijving, ontbrekende prijsaanduidingen en de verkoop van illegale sigaretten leiden tot de sluiting van 3 supermarkten. Daarnaast zijn processen verbaal opgemaakt en smokkelwaar in beslag genomen. Het ministerie van EZ roept ondernemers op zich aan de wet te houden en vraagt burgers vermoedens van prijsopdrijving te melden.